Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. En gaan er zo dadelijk mee beginnen. Na de reclame hebben we nog meer achtergronden. En er is vooral een interessante video, een interessant programma dat in Nederland wordt gemaakt. Daarover later meer. Laten we nu beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Veel actie door de kustwacht en de politie afgelopen nacht. De kustwacht en de politie hebben een drukke nacht achter de rug. Het begon met de kustwacht die een controle hield op de zee en daarbij een boot heeft aangehouden. Dat gebeurde gisteravond rond 9 uur. De boot werd doorzocht, maar de kustwacht gaat ervan uit dat er nog meer zoekwerk nodig is. En daarom is de boot naar de steiger van de kustwacht gehaald om daarna verder onderzocht te worden. De kustwacht wilde nog niet zeggen waar ze naar op zoek zijn, maar ze zullen vandaag zeker nog alles van de boot binnenstebuiten proberen te halen. Rond 2 uur vanochtend bij Kwartier was er een mogelijke overval. Sprake van een mogelijke overval. Een man kwam het huis binnen bij 3 mensen die al op leeftijd zijn. Die waren natuurlijk doodsbang. Ze wisten niet zeker of de man daadwerkelijk het huis weer uitgegaan is, maar ze zagen hem niet weer. De politie moest erbij aan te pas komen. Het lijkt vooral schrik te zijn geweest dat de mensen hebben opgelopen en verder geen verwondingen. En om 2:30 vanochtend was er bij Friezoon Hato een dame die een SUV reed en over de kop sloeg. Waarschijnlijk door te hoge snelheid. De schade is aanzienlijk, maar de vrouw lijkt met de schrik vrij te zijn gekomen. Drukke nacht dus. Dan de scholen, die gaan om 12 uur dicht. De scholen op Curaçao gaan kunnen vanaf vandaag tot en met vrijdag al om 12 uur sluiten. Het gaat om scholen van speciaal onderwijs en de scholen van het funderend onderwijs. Het heeft natuurlijk allemaal te maken met de enorme hitte van de afgelopen dagen. Dat leidt ertoe dat ze vooral op scholen waar geen airco is, en dat is bij de meeste scholen, het ondraaglijk wordt om nog in de klas te zitten. De leerlingen mogen ook wat lossere kleding hebben dan normaal. En als dat betekent dat ze daarmee niet in het schooluniform komen, dan is dat voor de komende dagen maar zo. Ook is de scholen gevraagd om niet bijvoorbeeld om 12 uur 's middags nog een gymles te plannen. Sowieso gaan ze om 12 uur dicht, maar alle gymlessen het liefst voor 10 uur 's ochtends. Het zijn nu eenmaal warme dagen. Werknemers opgepakt voor Atraco. Wel heel treurige zaak. Gisteren zijn 3 jonge mannen, 1 van 18 en 2 van 19, opgepakt in de Santa Maria McDonald's filiaal. Ze waren aan het werk, maar ze worden er ook van verdacht op hetzelfde filiaal, dus op hun eigen werknemer, op 31 mei een overval te hebben gepleegd. Gisteren vonden in dat kader ook huisinvallen plaats bij Siricandela en Cararais. De jonge mannen zitten nog vast. De zaak loopt nog, maar vooral voor de werknemer en de collega's is het wel een hele treurige zaak dat collega's je eigen zaak overvallen. Tenminste, zo ziet het eruit. Verhoging, normering, topinkomens. De minister van Financiën, Javier Silvania, heeft laten weten dat de topinkomens, dus het maximale dat iemand mag verdienen, die verbonden is aan de Curaçaose overheid, dus ook bij een overheids-NV, niet meer mag zijn dan 385.000 gulden per jaar. Dat is verhoogd van 295 naar 385. Het is in Nederland vergelijkbaar met de balken en de norm, want het salaris wordt gekoppeld aan een maximumsalaris, verbonden aan dat van de minister-president. Chauffeur vrijgesproken na dodelijk ongeluk. Het was een hele treurige situatie op 24 december 2021... waarbij een auto op de Julianabrug met meer dan 100 km per uur uit de bocht vloog. De chauffeur overleefde het, maar de persoon in de auto overleefde het niet. Er waren nogal wat bijzondere omstandigheden aan het geheel. Zo was de persoon
naast de chauffeur. 4 keer beschoten die avond en moest hij met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. Dat gebeurde door een chauffeur zonder rijbewijs met te veel drank op die zeer onverantwoord reed. De rechter heeft uiteindelijk bepaald dat de man overvallen was door de situatie, alleen maar gespitst was op het zo snel mogelijk naar het ziekenhuis brengen van zijn vriend, om te zorgen dat hij niet overleed. Uiteindelijk overleed de beschoten man dus tijdens het auto-ongeluk, maar de chauffeur is vrijgewaard van schuld. Vliegprijzen moeten lager, dat zegt Billy Jonkheer. Hij is de directeur van een Kamer van Koophandel. En hij stelt dat Curaçao er meer aan moet doen om luchtvaartmaatschappijen naar Curaçao te trekken. Dat kan onder meer door garanties af te geven, om te zorgen dat er een bepaalde minimale hoeveelheid van passagiers naar Curaçao zou komen. Zo niet, dan wordt daar voor een deel voor betaald. Maar in ieder geval zegt Billy Jonkheer dat Curaçao meer moet doen om ervoor te zorgen dat de luchtvaartbedrijven meer gaan vliegen op Curaçao. Want nu zijn de tickets veel te duur en daar moet wat aan gedaan worden. Want uiteindelijk wreekt zich dat op Curaçao en zullen dadelijk minder mensen naar Curaçao komen om hier te vliegen. Campagne tegen gebruik plastic. Maduro Curielsbank met verschillende partners zijn een actie begonnen om te zorgen dat er minder zwerfplastic op Curaçao ligt. Het is werk dat bijvoorbeeld door de Kunukuman al lange tijd wordt gedaan. Nu heeft ook de Maduro en Curielsbank in samenwerking met Van den Twil Supermarket en Kooiman een actie begonnen. En die actie heet Beat Plastic Pollution. Dus ga vervuiling door middel van plastic tegen. Een van de acties is onder meer dat op zondag 25 juni mensen plastic die ze op straat hebben opgeraapt of uit huis hebben meegenomen, kunnen inleveren. En iedereen die meer dan 50 plastic artikelen inlevert, mag aan het rad draaien. En daar kunnen weer leuke prijzen uitgehaald worden. Het is een bijzondere manier om plastic vervuiling tegen te gaan. Er volgen nog veel meer acties. Maar u weet in ieder geval dat u nu kunt sparen voor zondag 25 juni. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame. Daarna zijn we terug met meer. Subway, so meal of the day, te atrobe. O sabor na nobo, maneira barbecue chicken e shawarma chicken. Com black di minute mee. E waffle fries, o meal of the day, da mas mio com nunca. Hey, anto si minute mee nota bocos, o por cambiar un iced tea of limonada. Pabo saquito da e meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. De Nationale Bibliotheek van Curaçao is een actie begonnen om geld in te zamelen. Dat gaat om het verbeteren van de collectie, maar ook om het digitaliseren van de collectie. Dat is belangrijk, want de Nationale Bibliotheek heeft een collectie van meer dan 90 jaar oud. Om dat te digitaliseren is geld nodig en daarom is een grote actie gestart. Dat werd gisteren bekendgemaakt door de directeur van de Nationale Bibliotheek van Curaçao, Arthur Tolel. Hij legde uit waarom het geld nodig is en op welke manier het geld bij elkaar zal worden gevraagd, om maar zo te zeggen. Want mensen kunnen zelf geld in verschillende, geld is echt in papiaments buisson, maar in geldbuisjes gooien. Dat kan gebeuren in de verschillende plaatsen, onder meer bij de Bruna in Suikertuintje, Botica Brion, Botica Jamwe, Botica Santa Rosa, Botica Nos de Seo, Bombini Supermarket, Espramos Supermarket en bij de bibliotheek zelf. Op die manier kunnen mensen geld inzamelen en kan er voldoende geld binnenkomen voor de digitalisering van de collectie van de Nationale Bibliotheek. U kunt ook geld storten op MCB 3100 6609, 3100 6609 als u de bibliotheek een warm hart toedraagt. Dan gaan we naar iets heel anders. We gaan weer even terug naar gisteren. Toen was de afsluitende persconferentie van het IPCO. U heeft vragen gezien die ik daarover heb gesteld aan Americo Today, de delegatie of de commissievoorzitter van Curaçao. Maar er was nog een ander interessant aspect waar ik nog even aandacht voor wil vragen. En dat is namelijk 1 juli, de dag waarbij wordt herdacht dat 160 jaar geleden de slavernij is afgeschaft.
Daar is veel aandacht voor, ook vanuit Nederland. Dat gebeurt al sinds enige tijd. En Paul Rozemuller, een ervaren politicus in Nederland en nu namens de Eerste Kamer een van de commissievoorzitters bij de IPCO, die besteedde daar nog in het bijzonder aandacht aan. En ook wat dat betekent voor het hele Koninkrijk als er dadelijk wordt stilgestaan bij 160 jaar afschaffing van de slavernij. De koning een toespraak gaat houden en wellicht, dat weten we nog niet, zijn excuses gaat aanbieden. Wij ook als Nederlandse delegatie zijn blij dat we een paar jaar geleden begonnen zijn met het bespreken van dat thema van het koloniale verleden, het slavernijverleden, maar ook de doorwerking daarvan naar de hedendaagse samenleving in ons eigen land en ook in koninkrijksverband. Ik denk dat we allemaal zeer onder de indruk waren van de speech van de minister-president op 19 december vorig jaar. Wij hadden samen de gelegenheid en het voorrecht om daarbij te zijn. Zo kijken we denk ik ook allemaal weer uit naar wat de koning op 1 juli zal zeggen. Maar dat is voor ons allemaal nog een verrassing. Laat onverlet dat die doorwerking toch ongelooflijk belangrijk is. Dat wij daar ook in de onderlinge gesprekken daar en hier van leren. En nou, ik kan dat niet genoeg benadrukken. De Nederlandse journaliste Nina Journa is al jarenlang actief in het Caribisch gebied en in Zuid-Amerika als correspondent. Ze werkte lange tijd in Suriname en is nu al meer dan 10 jaar in Brazilië. Maar ze reist ook heel veel rond in het Caribisch gebied en Zuid-Amerika en heeft daarover nu een hele mooie documentaire gemaakt. Ik ga dit even van het papiertje voorlezen, want nergens zijn zoveel volken en culturen van over de hele wereld gewelddadig samengebracht als in het Caribisch gebied. Slavernij en kolonialisme hebben een veelkleurige smeltkroes van de Caribische samenleving gemaakt. En daarover heeft zij een reisserie gemaakt die heet Van Bahia tot Brooklyn, Caribische verhalen. De Latijns-Amerika-journalist onderzoekt in 7 landen hoe de geschiedenis doorwerkt in het heden en hoe dit leidt tot een nieuwe Caribische cultuur. Ze bezocht Brazilië, Suriname, Trinidad en Tobago, Curaçao, de Dominicaanse Republiek en de grens met Haiti en Jamaica om uiteindelijk in de rijke Caribische cultuur in de Verenigde Staten te eindigen. Kijk even naar deze trailer. Er is niet echt één soort Judy Corso. We komen allemaal van verschillende achtergronden die eigenlijk niet hier geboren zijn. But what do you learn your son about this whole different things about identity and color? So I went to find literature that I thought would give him a better sense of himself. Qual é a sua cor? Na Holanda, você diria o quê? Negra. We like who color, but we don't want your color. If I go harder, in 2.5 weeks, I can white out. I don't care what they want to say about slavery or this. I never born in slavery. Here we are. Christopher Talafas. The consensus here is that this has to be removed. So why do you wait for permission? I mean, why not start now? Let's go, Nina, come on. Let's make history. Op vrijdag 9 juni is de eerste aflevering. Het zijn 7 documentaires en het zijn interessant voor mensen die meer willen weten over de geschiedenis van de Cariben. U kunt het ook terugzien via uitzending Gemist. Dit was het belangrijkste nieuws wat we voor u op een rijtje hebben gezet. We zijn er morgen weer en hopen dat u dan weer kijkt. Ik wens u een hele fijne dag. Kijk uit met de hitte en tot morgen. Het allerbeste. Dag.